Een gratis Westerschelde-tunnel zorgt voor meer verkeer. Maar omwonenden vinden dat geen enkel probleem. We hebben er nu al geen last van, dus we verwachten niet dat we er in de toekomst wel last van gaan hebben. Dus op een duur neem je het ook gewoon niet meer waar. En verder in deze uitzending. Weer een bakker die het niet volhoudt. En wie is er bang op de fiets in het donker? Goedenavond. Dat er meer verkeer voorbij komt als de Westerschelde-tunnel straks tolvrij is, daar hebben omwonenden geen problemen mee. Dat blijkt uit een rondgang van Omroep Zeeland. Een paar maanden geleden werd bekend dat het op 3 plekken sowieso een stuk drukker gaat worden. Als de slagbomen van de tolpoortjes definitief omhoog blijven staan vanaf 2025, dan komt er fors meer verkeer bij op de Midden-Zeelandroute. Daardoor wordt het drukker op knooppunt Stellenplas bij Heinkensand en knooppunt De Poel bij Goes. Ook op de Deltaweg richting Zierikzee wordt het, zo is de verwachting, nog drukker. Maar wat betekent dat voor omwonenden? We spraken tientallen bewoners rondom de 3 drukker wordende punten. Opvallend is dat bijna niemand op een enkeling na het erg lijkt te vinden. Zelfs niet diegene waar het verkeer iedere dag letterlijk om het huis heen raast. Dit zijn Annemieke en Erik Braam. Ze wonen met hun gezin nu ruim 3/4 jaar in de lus van knooppunt Stellenplas. En dat bevalt ze ondanks al het verkeer goed. Je hoort het wel als je erop let, maar ja, heel vaak heb je het gewoon zo druk en ben je lekker bezig. En dan heb je er geen last van, hè? Dus op een duur neem je het ook gewoon niet meer waar. Het was ook een keuze om hier te gaan wonen, dus dan weet je dat er verkeer langskomt. Maar dat kan over 2 jaar dus fors meer verkeer worden als de tunnel tolvrij wordt gemaakt. Maar ook daarover zijn er geen zorgen. We gaan natuurlijk ook het woonhuis verbouwen en heel goed isoleren. Dus we hebben er nu al geen last van. Dus we verwachten niet dat we er in de toekomst wel last van gaan hebben. Nou, we gaan het wel zien. Of horen. Even verderop, vlakbij knooppunt De Poel, woont Art Doelman. Ook hij maakt zich geen zorgen over de toename van verkeer. Ja, we gaan het afwachten, maar ik zie ik ben er niet echt bezorgd over, zeg maar, omdat we nu geen overlast hebben. En als we in de zomerdag in de tuin zitten, dan horen we iets. Maar als we binnen in huis zitten, dan horen we eigenlijk niets. Dus wat u betreft, laat die tunnel maar tolvrij worden. Ja. Ik denk dat het voor heel veel mensen op Zeeuws-Vlaanderen heel fijn zou zijn dat die tunnel tolvrij wordt. Op de Deltaweg van en naar Zierikzee wordt er ook meer verkeer verwacht. Maar ook daar heersen bij omwonenden, op enkelingen na, geen grote zorgen. Dat zal het geluidsoverlast niet ten goede komen natuurlijk. Maar ja, aan de andere kant, de voordelen denk ik dat die groter zijn dan de nadelen. En maakt u zich dan zorgen over die eventuele toename van geluidsoverlast? Ja, misschien een beetje, maar daar zouden ze natuurlijk op zich wel wat aan kunnen doen. Want ze kunnen een ander type asfaltdek neerleggen, want je hebt geluidsreducerend asfalt. Dat zou natuurlijk een hoop kunnen schelen. Eind deze maand worden alle onderzoeksresultaten bekendgemaakt. Zijn er nog andere plekken waar meer verkeer verwacht wordt? Wat zijn de effecten op het milieu? En welke maatregelen moet de provincie dan nemen? Want dat is nodig om de tunnel definitief tolvrij te maken. Er is weer een bakker omgevallen in Zeeland. De 4 vestigingen van bakkerij De Gangmaker gaan per direct dicht. Kruiningen, Ierseke, Capelle en Kamperland. Voor de eigenaar waren de energiekosten niet meer te betalen. 2020 was het €4.000. 2021 was het €10.000. En nu januari is het €21.000. Dus daar kunnen we niet van blijven bestaan. En ja, ik weet niet waar ik het vandaan moet halen. Het bedrijf is niet failliet, maar wil juist door de sluiting een faillissement voorkomen. De vlieger heeft nog hoop dat in de toekomst de deuren van 1 of misschien meerdere vestigingen toch weer open kunnen. Zodra de gasprijzen weer goed komen, dan kunnen we weer van start gaan. In de hoop aan mijn personeel het ook weer verder wil gaan doen. Maar ik heb wel tegen mijn personeel gezegd, jongens, ga maar eens anders kijken. Want dit is niet te behappen. Bij de bakkerij werken in totaal 18 mensen. Dat is heel moeilijk. Al je personeelsleden naast elkaar zetten en je kijkt en je denkt eraan. Het is een prachtig bedrijf, maar met zulke energiekosten gaat dat niet lukken.
De acties van het personeel van Verbrugge Terminals om een loonsverhoging af te dwingen zijn voorbij. Het havenbedrijf en de vakbond hebben vanmiddag een voorlopig akkoord gesloten. Belangrijkste onderdeel is een loonsverhoging van ongeveer 10% voor de bijna 400 werknemers. Het ging hard tegen hard de afgelopen weken. De vakbonden wilden 17% loonsverhoging. Verbrugge wilde niet verder gaan dan 7%. En dus kwamen er acties. Er werd gestaakt en er werden langzaamaan acties gevoerd. Dat wil zeggen dat het personeel niet harder loopt dan strikt noodzakelijk is. Een situatie die niet heel lang vol te houden zou zijn. Dus besloten beide partijen weer om tafel te gaan zitten. Met dit als voorlopig resultaat. Voorlopig omdat de leden van de vakbonden er nog meer in moeten stemmen. Stemmen ze uiteindelijk tegen, dan zijn beide partijen weer terug bij af. Zeeland krijgt een wensambulance. Bram Lagendijk uit Krabbedijken werkte ruim 31 jaar op de ambulance. En nu hij met pensioen is, zet hij alles op alles om vervoer te regelen voor ongeneeslijk zieke mensen die hun laatste wens willen vervullen. Ik wil gewoon nog iets doen voor de maatschappij. Ik ben nog hartstikke fit, gelukkig. En ik vond eigenlijk dat wij als Zeeuwen daar ook echt op hebben. Dat ook hier hebben de mensen een laatste wens. Met een heel team zamelt Bram geld in. Volgende stap, een ambulance kopen. Kopen of het liefst eigenlijk voor bijna voor niets. Dat zijn afgeschreven ambulances die of eventueel beschikbaar komen. Bram is al vrijwilliger bij de wensambulance in Brabant. Het is heel bijzonder en ook heel dankbaar. Het pakt je soms wel. Hè. Als iemand ernstig ziek is, zeker als het jonge mensen zijn, dan is dat toch best wel heftig soms. Hè. De Zeeuwse wensambulance hoopt binnen 3 maanden te beginnen. Bijna alle vrouwen zijn wel eens bang om in het donker te fietsen. Dat blijkt uit onderzoek van de Fietsersbond. Vaak fietsen ze om of pakken de auto. Vooral als ze door tunneltjes moeten of over slecht verlichte fietspaden. Maar ook mannen voelen zich niet altijd veilig. Veel vrouwen fietsen 's avonds niet graag. Ook vrouwen die zeggen dat ze niet bang zijn, stappen 's avonds laat niet meer op de fiets. Bent u wel eens bang in het donker? Nee, ik ben niet bang in het donker. Helemaal nooit? Nee, bijna niet. Nee, absoluut niet. Nee. En gaat u 's avonds laat nog op de fiets op pad? Ja hoor. Nu valt het nog wel mee, maar als het later wordt zal ik het niet 1, 2, 3 meer doen. Nee. U neemt nooit een omweg of een andere route omdat je denkt... Sommige straten die vermijd ik wel, dat wel. Ja. En gaat het dan nog om speciale plekken of gaat u sowieso de deur niet meer uit? Liever niet. U gaat ook gewoon 's avonds laat lekker op de fiets? Tot een bepaald tijdstip ga ik nog wel 's avonds laat op de fiets. Ja. Een beetje na 9 uur, half 10, dan wordt het... dat vind ik laat genoeg, zeg maar. En wat moet er veranderen voor u om wel weer op de fiets te stappen na 7 uur 's avonds? Oei, dat is een moeilijke vraag. Dat zou ik niet 1, 2, 3 weten. Nee. De Fietsersbond deed onderzoek naar fietsen in het donker. En uit dat onderzoek blijkt dat 95% van alle vrouwen wel eens bang is om in het donker te fietsen. Omdat ze bang zijn om lastiggevallen te worden of omdat ze bang zijn om aangereden te worden voor een botsing. Maar voornamelijk lastigvallen, daar zijn vrouwen met name wel bang voor. Ja. En mannen niet? Ook wel, maar wel in mindere mate. Mannen zijn vaker bang om aangereden te worden of bang voor een botsing. Zijn er ook specifieke situaties die mensen dan echt eng vinden? Ja, zeker. Mensen geven vaak aan zich bang te zijn als ze in het buitengebied, langs het bosrijk gebied. Maar ook langs parken of tunnels, daar voelen mensen zich wel vaker onveilig. Ja. Kunnen gemeentes of provincies, organisaties die de weg beheren, kunnen die er iets aan doen om ons een veiliger gevoel te geven op de fiets? Ja, zeker. Ten eerste kunnen ze zorgen voor goede verlichting. Maar ook bij de inrichting van nieuwe wegen kan je bij fietspaden bijvoorbeeld denken dat het langs de voorkant van huizen loopt, zodat de ogen op de weg zijn. Dat er eigenlijk meer sociale controle is op de weg. Daarnaast pleit de Fietsersbond voor de aanleg van een nachtfietsnetwerk. Routes die veiliger en beter verlicht zijn. De dag begon mooi, droog en veel opklaringen. Maar later raakte het bewolkt en kwam er, net als de afgelopen dagen, weer regen bij. Het werd 10 tot 12 graden. Die regen blijft voorlopig nog wel even vanavond en vannacht. Morgenochtend trekt dat weg en is er vooral in Zeeuws-Vlaanderen nog kans op een bui. En het is morgen ietsje frisser dan vandaag. En dit was Zeeland Nu. Meer nieuws vind je op onze site of in de app. Fijne avond.